Er zijn nog veel vragen over de voormalige voetbaltrainer die jarenlang jongens in kleedkamers stiekem zou hebben gefilmd. Er zijn nu ook vragen van andere voetbalclubs. We zijn al verschillende keren gebeld, gisteravond ook door ouders natuurlijk. En we hebben ze zowel mogelijk gerustgesteld dat het niet een trainer is van VC Vlissingen. En verder in deze Zeeland nu. Eerste zitting voor moordzaak bij Jumbo. En wordt het een aardappel of een suikerbiet? Goedenavond. De Zeeuwse voetbalwereld is geschokt door het nieuws van de voormalige voetbaltrainer die jarenlang jonge tieners stiekem filmde in kleedkamers. De trainer was actief bij VV Kloetingen, SV Walcheren en de JVOZ. Maar het verhaal zorgt ook voor onrust bij andere voetbalclubs. Dit is de kantine van VC Vlissingen. Een club waarvan het bestuur bezorgd is. De voetbaltrainer was er nooit actief, maar liep er wel rond. Het clubhuis, de velden en de kleedkamers worden al jaren gedeeld met JVOZ. We zijn al verschillende keren gebeld, gisteravond ook door ouders natuurlijk. En we hebben ze zowel mogelijk gerustgesteld dat het niet een trainer is van VC Vlissingen. Jarenlang zijn er stiekem opnames gemaakt van jongens in kleedkamers door de verdachte. En dat nieuws slaat in Vlissingen in als een bom. Ik kende de persoon al vanaf klein kind en ik had dat nooit voor mijn leven had ik dat verwacht. Dus ik schrok er enorm van. Je had er vanuit aan elkaar gaan vertrouwen. En niemand denkt er eigenlijk dat er zoiets kan gebeuren. Dat iemand dat in zijn hoofd haalt om te doen. Kloetingen, Walcheren en JVOZ laten weten dat ze het verschrikkelijk vinden wat er is gebeurd. En veel andere clubs houden het ook bezig. Iedere ouder wil natuurlijk antwoord op de volgende vraag. Is mijn kind wel of niet gefilmd? Ja, en dat zal nog wel wat emoties teweeg gaan brengen. Nou ga je misschien wel, daar moet je ook mee uitkijken dat je niet iedereen gaat wantrouwen die hier rondloopt. Het nieuws zet aan het denken. Clubs als Zeelandia Middelburg, Tenneuzense Boys, RCS Soeburg en VV Vlissingen vragen zich nu stuk voor stuk af of zij wel genoeg doen qua veiligheid. En je had er natuurlijk later ook eens over spreken van ja, hoe kunnen we dat nog beter afbaken en dat absoluut niet voor kan komen, want eigenlijk mag dat niet voorkomen, nergens niet. Bij JVOZ is morgenavond een bijeenkomst voor ouders en kinderen en daar is ook slachtofferhulp bij aanwezig. De 24-jarige Vlissinger die verdacht wordt van de moord op de 44-jarige Thomas bij de Jumbo in de wijk Papagaaienburg in Vlissingen heeft vandaag in de rechtbank verklaard dat hij handelde uit zelfverdediging. Zondag 22 juni werd Thomas op klaarlichte dag neergeschoten bij die supermarkt in Vlissingen. En bij de rechtbank in Breda, want daar dient de zaak, staat Mercy Kamermans. Mercy, je bent bij die zitting geweest die eerste dag. Hoe is dat verlopen? Nou, de verdachte heeft dus bekend dat hij Thomas heeft doodgeschoten. Maar hij heeft ook heel duidelijk gemaakt dat dat nooit zijn bedoeling is geweest. Hij zegt dat hij handelde uit angst. Volgens de advocaat van de verdachte is er ook mogelijk sprake van noodweer. Ja, laten we nog even kijken hoe het nou precies die dag allemaal ging. Die zondag in juni klinken rond het middaguur schoten hier bij het winkelcentrum Papagaaienburg. In het bijzijn van klanten en personeel wordt Thomas van dichtbij neergeschoten. De hulpdiensten doen wat ze kunnen, maar hij overlijdt ter plekke. De verdachte wordt nog dezelfde dag aangehouden. Hij is in het bezit van een vuurwapen. Het Openbaar Ministerie verdenkt hem van moord. Wat betekent dat ze ervan uitgaan dat hij met voorbedachte raden Thomas heeft neergeschoten. Maar volgens de advocaat gaat het dus om noodweer. Wat speelde er dan tussen de verdachte en het slachtoffer? Ja, voorafgaand aan de schietpartij zou er al een ruzie zijn geweest tussen de vriendin van de verdachte en een ander meisje. Nou, dat mondde uiteindelijk uit in een grote vechtpartij waarbij meerdere mensen betrokken waren, waaronder ook Thomas en de verdachte. Er zouden ook over en weer klappen zijn uitgedeeld. Ja, uiteindelijk is dat dus geëscaleerd en de verdachte zegt, ja, toen ik Thomas zag staan bij de uitgang van de Jumbo was ik zo bang dat ik heb geschoten, maar ik heb wel gericht op zijn benen. Maar goed, we weten allemaal hoe het is afgelopen. Ja, nou, Mercy, 2 weken geleden was er een grote explosie bij de woning van het gezin van de verdachte. Ja, dat kan toch geen toeval zijn? Nou ja, dat is natuurlijk inderdaad wel heel toevallig. Het is nog wel vroeg natuurlijk om echt conclusies te trekken, want het onderzoek is nog gaande. De advocaat van de verdachte die heeft wel gezegd van ja,
het is allemaal wel heel toevallig. Tegelijkertijd zegt hij, ik wil niet gelijk wijzen met mijn vinger naar bijvoorbeeld de familie van de verdachte. Want ja, je weet niet precies wie erachter zit. En dat heeft ook de slachtofferadvocaat gezegd. Wees nou voorzichtig met wijzen naar iemand. Want de familie van Thomas bijvoorbeeld, ja, die vindt het gewoon heel erg dat er naar hen gekeken wordt. Terwijl we nog helemaal niet weten wie er precies achter die explosie zit. Ja, tot slot Mercy, hè. Je staat in Breda. De rechtszaak speelt voor de rechtbank van Breda en niet in Middelburg. Wat meestal het geval is natuurlijk bij Zeeuwse zaken. Waarom is dat? Ja, dat hebben wij natuurlijk ook aan de rechtbank gevraagd. En zij hebben gezegd dat gebeurt uit veiligheidsoverwegingen. Ja, als wij daar dan op doorvragen, willen ze daar verder niks over zeggen. Waarom dan precies? Duidelijk is wel dat er risicofactoren zijn. Het is natuurlijk ook zo dat in deze zaak twee partijen tegenover elkaar staan. Er is natuurlijk ook nog die explosie geweest. Er zit gewoon wat spanning op de zaak. Dus dat is de reden dat het hier in Breda speelt. Dankjewel, Mercy Kamermans. Damen ontkent dat de orde voor de levering van fregatten aan Duitsland gevaar loopt. De scheepswerf in Vlissingen heeft een opdracht voor het ontwerp en de bouw van fregatten voor de Duitse marine. Maar er is vertraging. En Duitse media melden dat de regering in Berlijn daarom bij nader inzien liever in zee wil met een Duitse werf. Damen zegt tegen Omroep Zeeland dat er nu constructieve gesprekken worden gevoerd over het project. De vertraging heeft bij de scheepswerf al gezorgd voor financiële problemen waarvoor de Nederlandse overheid een overbruggingskrediet heeft gegeven. De politie heeft in de bosjes naast het HZ-gebouw in Middelburg bij het Groenewoud een vuurwapen in de struiken gevonden. Het wapen zou gisteravond zijn gebruikt bij een ruzie tussen minderjarige jongens bij het naastgelegen winkelcentrum Tref. De politie onderzoekt nog of het wapen echt of dat het nep is. En nu toch de naam van de HZ valt. De Zeeuwse Hogeschool is na 1 jaar afwezigheid terug in de top 3 van de ranglijst van beste middelgrote hogescholen in Nederland. In de nieuwste HBO-keuzegids staat dat 8 HZ-opleidingen de beste in hun categorie zijn. En het gaat dan onder meer om pedagogiek, communicatie en de opleiding tot maritiem officier. En de lijst wordt samengesteld op basis van studentenenquêtes, arbeidsmarktcijfers en slagingspercentages. Stadsboerderij Kom eens Kieken in Goes heeft een compleet nieuw bedrijfspand. Het oude pand voldeed niet meer aan de eisen van deze tijd. En in het nieuwe gebouw kunnen de medewerkers nog beter worden ondersteund bij het leren en het werken. Kom eens Kieken is een werk-leerbedrijf waar mensen met een verstandelijke of lichamelijke beperking en met psychische problemen terecht kunnen. Zoals je ziet hebben we hier een heel prachtig mooi gebouw met allemaal verschillende ruimtes erin. En daarin bieden we mensen allemaal verschillende activiteiten aan. Zoals, daar zie je open haardhout liggen, waar we stukjes hakken. En dat brengen we bij klanten. We hebben een houtbewerkingsgroep, waar we banken maken, insectenhuisjes, vogelhuisjes. En dan hebben we ook nog een creatieve ruimte. En die creatieve ruimte maken we filterballetjes, kattenballetjes voor een bedrijf. Voor mij ben ik nog een heleboel vergeten nu. Want wij doen zo ontzettend veel hier ook. En om die activiteiten te kunnen blijven doen, moest het oude gebouw, een voormalige schaapskooi, tegen de vlakte. Het oude gebouw was best slecht. Dus het was geen mooi gebouw? Ja, goed, je hoort niet maar dat boven je hoofd, maar... Maar verder? Nee. Dus een nieuw gebouw, dat was noodzakelijk? Ja. Het nieuwe gebouw is energie-neutraal. En dat was ook de wens van de medewerkers en de begeleiders. Het is energie-neutraal, zoals je ziet. Want er zit een sedumdak ligt erop, zonnepanelen, helemaal van hout gemaakt. Ja, het is echt ruimtelijk, het is fantastisch. We zijn er heel blij mee. En ook de medewerkers zijn blij met de nieuwe werkplek. Nu hadden jullie een heel oud gebouw. Hoe zag dat oude gebouw eruit? Niet zo mooi. Nee? Nee, dat vond ik echt niet mooi. En wat vind je van het nieuwe gebouw? Heel erg mooi. Ja, kun je uitleggen waarom? Nou, dat ze er veel werk in besteed hebben. Veel werkmensen die daar veel verstand van hebben. Veel timmerlui die weten wat wij willen en wat ze niet willen. Heb je ook meer ruimte om te werken? Ja, zeker. En ziet het er ook mooier uit? Zeker. Het nieuwe gebouw heeft nog meer pluspunten. We hebben geen drempels meer, wat ook heel fijn is voor mensen in een rolstoel. Want het vorige gebouw was heel rolstoelonvriendelijk. En dan is dit wel heel fijn. En we kunnen nog uitbreiden, met nieuwe cliënten eventueel. Het was een lang en intensief traject, maar Jansen is trots op het eindresultaat. We hebben er veel bloed, zweet en tranen in moeten stoppen. Maar... Want hebben ze ook geholpen? Ja, tuurlijk.
Ja, want wij doen alles met elkaar. We bespreken alles met elkaar. We werken met elkaar. Gewoon, ja, op basis van gelijkwaardigheid. Dus het is ook hun kindje? Ja, zeker weten. Ben je trots dat je bij de stadsboerderij werkt? Ja, zeker. En waarom? Nou, dat het gewoon leuk werk is. En zaterdag kan iedereen kijken bij de nieuwe stadsboerderij, want dan is er een open dag. En dan nog even dit. Bruinisse heeft zijn kenmerkende mosselstandbeeld als je het dorp binnenkomt. Noord-Beveland heeft voor zijn eigen aardappelkunstwerk gekozen als symbool. Terwijl het eiland toch vooral bekend is van de suikerbieten. Dit wordt hem dan. Het aardappelkunstwerk, de Erpel, bij het inrijden van Geersdijk. Nou, meneer, u fietst hier langs. Komt hier straks volgend jaar een aardappel als kunstwerk. Wat vindt u daar eigenlijk van? Want dit is toch Peeland, het suikerbietenland. Ja, nou, ik zou zeggen, hoe komen we nu aan aardappelen als het suikerbieten zijn? Afgrijselijk. Helemaal niet mooi. Het is gewoon een lelijk ding. En wij dachten ook nog aan een suikerbiet, want dit is Peeland. Ziet u daar iets in? Nou, wat je me liet zien, nee. Op die manier ook niet. Maar als er niks anders op zit... Een pieper, dat is ook niet weg. Zeeland beleefde vandaag nog een mooie halfbewolkte nazomerdag. De temperatuur steeg naar 17 of 18 graden bij een matige zuidenwind. Maar morgenochtend zien we al de eerste regenbuien. En morgenavond tijdens de eerste onderdelen van de kustmarathon komt die regen met bakken uit de lucht. Zaterdag tijdens de kustmarathon regen en windkracht 6 tot 7. Zondag tijdens de wandelmarathon wordt het iets beter. Misschien een zonnetje erbij en een iets minder harde wind, maar wel regen. Langzaam maar zeker komt het kustmarathonweekend dus dichterbij. Kijk op onze site naar de kanshebbers, bij de dames en bij de heren. En het belooft dus een loodzwaar weekend te worden met heel slechte weersomstandigheden om te lopen. Daarover ging het ook vandaag in de Zeeuwse Kamer. En ook dat is terug te zien op onze site. En daarmee besluiten we deze Zeeland nu voor dit moment. Morgen weer een nieuwe editie en voor nu nog een hele fijne avond.